Alles goed bij jullie? Ja hoor, Ja? zeker wel. Wie zijn jullie eigenlijk? Ik ben Chris Storms, ik ben En? van Deurne. Ik had meegedaan aan de wedstrijd van Visit Limburg. Plus van Chris, hoe weet jij? Ik ben Sam Bollens. Oké. Ja, we hebben een parachutesprong gewonnen, hè. We gaan, zoals in de spot van de laatste spot van Limburg, uit een vliegtuig springen. Ik heb al veel zotte dingen gedaan. Er is maar één plek waar alles nog intenser is. En dat is hier. En ik heb schrik. Komt allemaal goed. Alles voor Limburg. Hè? Limburg voor life. Iets omhoog. Omhoog. Het is de eerste keer dat ik spring, ja. Ja, ik heb wel gezonde zenuwen, maar ik heb er wel heel veel goesting in. Alles voor Limburg, hè, want uiteindelijk is dat waarvoor ik het doe, om zoveel mogelijk mensen Limburg vanuit een ander perspectief te laten kijken. Ik denk dat ik niet ga neerstorten. En vooral zin in die adrenaline, in die vrije val. Ik heb dus wel bitterballen gegeten. Ik hoop dat die er niet gaat uitkomen. Overweldigend, ja. Het was heel leuk, ja. Het was echt geweldig. Amai. Ik heb het Nationaal Park gezien, ik heb grind en ontginningen gezien. Echt, je bent even helemaal van de wereld. Je hebt gezien hoe mooi dat Limburg is, hè? Ja, maar dat heb ik Ja, gezegd. voilà. hè. Kom, we gaan een glas drinken. Hè?